Babbel, babbel, sabbel. Abbel, dabbel, dabbel. Nou, welke zijn nu de eerste twee? Dat druippaard, snabbel, wordt wabbel. Groentebreed Groentebreed. en grien het zie. En grien zie. Met dat net zie ik in. Maar dat net zie Nou, zijn Ik geen nog brochte Fries. En kinderbricht de Fries. Nee, wij moeten het zelf ook nog leren. Ja, dat op bij. Hoe bedoel je? Dat wij het zelf ook nog moeten leren, dat wij het ook niet zo goed doen. Moet ik zelf ook nog leren. Nou, klaar. Hoi, ik ben Vrouwtje. Ik ben Sjoukje. En wij zijn op de Spanburg. Wij zijn op de Spanburg. En we houden van kines. En sta je zelf op kinesdus. Sjoukje zelf op kinesdus. Nou, en dat is het verhaaltje. En doei.